welkom bij deze gloednieuwe vlog. Het is vandaag maandag 9 april. Het was nu net dat ik even keek. 9 uur 44 op mijn telefoon. En we zeggen dan weer heel veel kijkplezier. Nou, dat is zoveelste dag op rij. Lekker makkelijk, weer lekker los. Het gaat alleen maar vele malen beter. Het blijft in de buurt van Lady & Lovely. Alleen maar weer blij mee. Oh, allebei. Oh, lekker. Komt er heel veel geluid uit. Lekker. Kijk, en dit is vrijwillig in het water, hè? Oh. Kom maar. Ja. Yeah. En dat is normaal, even snuffelen. Dat is normaal. Ja, Max, en dat hoort er ook bij. Hi, Messi. Hey, kind. Lekker het water in, hè? En Max vindt het water zo lekker, hè, Max? Hey, lekker. Zag ik, er komt vaak heel veel geluid uit, maar... Oh, wat zie je tuig er weer uit, kind. Want zij is ook fel, hè? Daar even rekening mee. Hè? Huh? Ja. Maar dat zeg ik. Er komt vaak heel veel geluid uit, maar... Daar zeg ik al, ook Lovely is fel, hè? Hou daar even rekening mee. Ja, maar ze bijt zich ook wel van eraf, hoor. Vergis je niet, Inder. Ja. Hé, meid? Nee, je hoeft niet en bij mij te schuilen. Nergens voor nodig, niet. Ik vind dit zo knap van Max, hè. Ja, yeah. Lekker los. Lekker rennen. Zwemmen. Lekker zwemmen. Lekker stoeien met klein puppy, hè. Maar puppy is ook al lekker fel. Nou, ik ben weer een beetje te laat waarschijnlijk met filmen. Maar Lovely was even lekker aan het zwemmen. Mensen. Maar ik moest eventjes hier al wat honden eventjes vasthouden. Want er kwam even een oude hondje aan. Dus ja. En dan deze twee druktemakers. Maar hoe vond je dat hem en dat Lovely even zelf uit de zelf aan het zwemmen was? Dat is grappig. Heel grappig. Gewoon een stukje zwemmen. Hè? Gewoon een stukje gaan zwemmen. Ja. Het water in lopen, zwemmen en dan teruglopen. Wat een spiermassa heb jij gekregen, zeg Max. Je rent gewoon weg bij Lady nu. Ja? Of houdt Lady zich in? Lady houdt zich ook wel heel veel in, hoor. Lady houdt zich ook heel erg veel in. Toen Max er net was, postkom, zeg maar. Mm-hmm. Dan zit hij heel veel moeite om Lady nog een beetje bij te kunnen houden.
Mm-hmm. En ook met lopen hoor. Dames! Kom maar! Kom! Kom maar! Kom! Nou Bert, ken jij je eigen hond nog terug? Ik denk het niet meer. Zeehondje geworden. Zeehondje aan het worden, ja. Maar Lady houdt zich echt heel erg in hoor. Maar dat zie ik ook wel. Jij ook nu wel, denk ik. Ja, dat is niet gestrekt, dat gaat op. Lady moet nu twee honden leiding geven, zeg maar. Maar daar is ik al en ze zout zich in. Waar komen ze uit? Geen idee. Ze kunnen daar eruit komen, maar ze kunnen ook weer ergens daar eruit komen. Of dat ze ergens anders weer blijven hangen en weer rollenboelen, net zoals gisteren. Weet ik niet. Maar dat kunnen we altijd nog eens een keertje even uitproberen. Ik denk het niet. Ik denk en dat meneer de brug neemt. Ja, als hij in het water is, dan ik er dan hoe. Ik laat zien dat hij naar toe komt zwemmen. Lekker hè, meid. Lekker. Kijk maar hier, hoor. Dan kan ze lekker graven wat ze wil. Mm-hmm. Het is wel een beetje heilig hoor, moet ik zeggen. Mm-hmm. Beetje mistig. Iets, maar het is niet koud. Nee, het is lekker. Ik kan hier zo van genieten, hè, dit. Dat koppie ook van jou. Hé, lof. Ga je erin liggen? Hé? Hey. Waar ga je naartoe graven? Naar Rome, Keulen en Parijs? Of naar Zwitserland of zo? Hier kan ze er energie wel in kwijt hoor. Lady, Max, koekje? Max, koekje, kom. Kom eens hoor. Als ze maar weer komen, daar gaat het ook vaak om, hè? Niet 2-1. Oh, oh, oh. Het staat nou wel op beeld, hè, Max? Hé? Hey? Grote aanvallen. Lady. Doe eens rustig. Oh, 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 oh. Eroverheen springen, ja, ja.
Lekker, Max. Hé, Leid. Lekker, hè? Probeer eens aan wat je zei. Als jij daar naartoe gaat. Nog niks zeggen of zo, hoor. Gewoon. Je bent bang voor water, jij. Oh, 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 oh. Kom maar, Max, kom eens hier. Kom, Max. Kom, Max, kom. Hier. Kom. Kom. Kom maar. Lady, kijk eens, koekje. Lady, lovely. Kom. Lady, love. Lady. Lovely, kijk eens. Lovely. Kijk eens, koekje. Kijk. Zitten. Goed zo. Ga maar weer spelen. Lekker, hè? Ben je er weer blij mee? Wat? Ik vind het mooi. Wat? Vind je mooi? Ik ben zo ontzettend bang van water. Ook om poot in het water te steken. Pootje water vond hij al eng. Maar nou niet meer, hè? Ja, maar nou moet je wel uitkijken met... Ja, goed. Hij moet de motivatie hebben om erover te gaan. Hij heeft de kolder in zijn kop, joh. En als hij gaat zwemmen, misschien dat ik sneller ben over de brug om daar tegen te gaan. Nee, hoor. Honden zijn nog vele malen sneller dan wat we dan... Ja, ga naast de kamer. Precies. Lady staat wel een beetje op uitkijk, joh. Max, ga je helpen? Gaat hij echt achteruit kijken? Van wat is dat dan? Kijk, kijk er dan ook. Gaat hij graven, maar dan komt het in het water terecht straks. Kijk, opletten. Opletten erop. Zometeen. Dan gaat hij echt op zich heen kijken van... Wat is dat nou dan? Niet zwemmen, meid. Nee. Hoeft niet. Mag wel. Dan wil je dansen, hè? Ja. Nou, ik zit op haar ook te letten. Zij vindt zwemmen ook heel... Maar dat zijn bordercollies. Die vinden zwemmen ook fijn. Ideaal. Weet het nog heel goed. Kerstavond. Nou, het was nog niet eens kerstavond. Flikken die er al in. Zie je dat ik gelijk wegstapte mee? Op en op die tandjes ook, hè? Hak, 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 hak. Ja, dit gaat er ruig aan toe, dat weet ik. Gebeurt nog niet eens wat. Nou, deze puppy is dus nog maar 15 weken. Kijk eens hoe rustig Max gelijk ook is. Wat een schatje. Nee. Oh, wat schattig. Luffy is ook gelijk rustig. Oh, wat lief.
15 weekjes. Wat is dat leed? Wat is dat, lady? Oh, wat een cutie. Tussen die andere, die grotes. Oh, wat humor. Geweldig. 15 weken. Max, kom maar. Hier blijven. Doei, doei. Hier, Max, kom maar. Max. Goed zo, en blijf. Wat ben jij braaf met een pupje van 15 weken. Max ook. Ja, dit is een koekjewaard. Kom maar. Koekjewaard, koekjewaard, koekjeswaard. Hey, hey. Koekjeswaard, kom maar. Koekjewaard, koekje, koekje. Koekjewaard. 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 Kijk. Koekjeswaard. Ik moet even zwemmen dan. Koekjeswaard. Goed zo. Koekjeswaard. Koekjeswaard. Lady, kom eens. Koekjeswaard. Kom. Lady, koekjeswaard. Kom. Koekjewaard. Koekjewaard. Lofri, ga eens maar zitten. Lofri, ga eens maar zitten. Kom, zitten. Kijk. Kijk eens. Kijk, mooi, gelijk een foto maken. Kijk eens. Met die mooie kopjes van jullie. Kijk eens. Lofri, kijk. Koekje waard. Ja, yeah, koekje waard. Goed zo. Zo. We zijn alweer bijna uit het park /bos. Toch? Mm-hmm. Roderick die vond iets zo moois om te zien hoe Max zich gedroeg naar een pupje van 15 weken. Ja, vertel. Nou, Max was redelijk ruw aan het stoeien met Lofri. Ja. Komt er ineens een dame langs met twee hondjes. Ja. Een volwassen hond en een pupje. Wacht, heel even, Monumento. Wil je even die riem vastpakken? Hop, Lofri! Dank je. Dank je wel. Yep. Er gebeurde even iets, Lofri, door en door de prikkeldraad. Nee, dat vind ik niet zo fijn, nee. Kom maar. Moet je mij niet zo opdringen. Kom. Kom. Zo, ook dat gebeurt allemaal, hè? Live in de vlog, vlog, vlog. Ja, precies. Maar vertel, ga maar lekker aan die kant lopen, want dat is wat fijner dan als ik zo moet filmen. Natuurlijk. Ja. Zoals ik zei, Max was redelijk ruw aan het stoeien met Lofri. Ja. Komt er een dame langs met twee hondjes. Ja. Er was rond een pupje van 15 weken. Ja, en een beagle. Beagles, beagletje. Okay. Ja. En nou, dat pupje dat komt een beetje tussen de stoeiende honden in. En ze zijn in één keer heel erg rustig naar het tweede pupje toe. Mm-hmm. En dat vond je dus wel leuk? Ik vond het grappig, van het hele ruwe naar het hele rustige. Dat is mooi. Dus ja. Dus, het kan ook eens een keertje leuk, toch? Mm. Mm-hmm. En zij gingen weer verder met stoeien ergens anders. Het pupje komt er weer tussen. Ja, dat is weer goed. Nou ja, maar dat hebben jullie dus kunnen zien. Dus ja. Dus zo kunnen jullie dus ook zien en dat het ook gewoon eens een keertje anders kan. In plaats dat wij hier al in de wijk krijgen te horen dat het gevaarlijke honden zijn. Nee, het zijn niet gevaarlijke honden, maar ze spelen wat ruwer. Nou ja, dat moet kunnen. Hè? Ja. Daarvoor zijn het ook polhonden. Nou, daar waren we weer. Het is alweer 7 uur in de avond. 9 over 7, ja. En ik ga mijn ventje wat meer helpen. Ja, met post vind ik leuk. Ja. Want hij heeft dan even ook iets anders erbij. Dus ja.
Wat wel leuk, wat gezellig. Ja. Dus ja, ik ben er helemaal blij mee. Dus, en hij ook. We hebben gewoon wat dingen afgesproken. Dus ja. Helemaal top. Dus dat wordt nog gezellig. Hey meiden. Kijk. Nog gelijk aan het leuken met de meiden. Ja. Ja. Dus ja. Ook de pret mag niet drukken. Dus ik ga nou weer even Roderick ophalen. Dus die zien jullie. Zometeen. Oké, okay, Lovely is heel blij. Lovely is heel blij. Ook al lijkt het nog niet zo. Bailey is ook blij. Max is ook blij. En die mag ook zometeen los. Dus ik zal hem even zo eventjes een lijntje omdoen en dan weer even loslaten. Letterlijk en figuurlijk. Ja. En dat ga ik ook even filmen. Krijg je al last van even je lachspierkaken? Oké, goed zo. Nou, de dames die zitten ergens daar. Oh, daar kwam meneer ook al aan. Joepie! Kom maar, kom. Nou, die komen toch wel zometeen. Is ook wel weer grappig om dit zo te mee te maken. Gaat lekker ergens anders uit vechten, maar niet bij mij. Zelf even uitvechten. Ja. Gaat lekker zelf. Kom mee. Hey, Messi. Heel veel geluid heeft me echt helemaal niks doen ook, hè. Ik zag dat namelijk. Jezus, is fel, hoor. Die kleine is echt fel. Nee. Hi. Die pakt ook zo de stok weg. Vertel. Nou, dat was bijzonder grappig. Wat?
kwam een dame aanlopen met een zwarte hond. Redelijk jong. Ja. Ierse set erachter. Ja. En zat een stok. Ja. Die wilde hem weggooien. De hond kwam erbij aan. Oké. Okay. Oh, deze. Hi. Ja, deze ken jij wel, lady. Deze ken jij wel. Maar ik ga nou niet daar staan in verband met vee of weilanden. Maar ja, vertel, we waren met een gesprek bezig, ja. Ja, er kwam een dame aanlopen met een hond, een zwarte hond. Ja, alweer? Hier nog steeds, zelf hier een setter. En die had een stok bij zich, die dame dan, die hond. En de stok werd gegooid, de hond pakt dat ding. En Max vindt dat ook leuk, die stok. Dus die springt over die hond heen. De hond schrikt er een beetje van. Wat is dit nou? Laat die stok vallen en Max pakt die stok af. Humoristisch, hè? Oh, oh. Oh, wat is te mooi, mensen. Alles weer lekker in bloei. Heerlijk. Ik hou ervan. En jij? Ik niet. Ik krijg hooikoorts van. Ja, ik ook. Scheelt. En dat doet zeer op mijn stembandjes. Ja. Hehe. Maar wel lekker rustig, hè, s'avonds hier. En 's ochtends vroeg. Ja hoor, en we laten de honden wel uit, maar ze laten hun zelf wel uit. Ja, ik kan zelf rennen. Kom maar, Max! Ben jij braaf? Ja, ga lekker zwemmen. Nee, ga rennen. En Max komt toch wel terug hier. In het begin niet. Nee, ik was echt van achteraan en... Niet meer terug willen. Niet meer terug willen, dan probeer je het te vangen. Hij heeft te pakken gekregen. Kom, zwemmen! Kom maar, water! Ik doe mijn riemen bij jou, want jij gaat toch zitten. Ik ga toch niet zwemmen. Nee. Ja! En toen weer iemand. Oh, kopje onder water. Ze gaat zelfs liggen net. Zwemmen, vent. Ha, ja. Lekker, hè, kerel. Joepie. En toch weer iedere keer bij mij duiken ook, hè? Maar ik heb haar ook in het begin te beschermd opgevoed, hoor. Te beschermd. Hè? Huh? Maar dat maakt niet uit. Maar dat is... Boef ook, hoor. Boef is ook het mama's kindje. Oh. Beer daarentegen niet. Het is echt Boef. En mijn Boef is ook mijn vriendje. Boef is die... Bruine. Ja. En Beertje. En dat is die zwart grijs-wit... Ja, grijs-wit. Okay. En de zoon van Boef. Hé, hey, kom maar! Ja! Kom! Ja! Grote jongen! Kom maar! Ja! Knap kind! Max, kom maar! Ga met water in. Ga met water in duiken. Niet? Ja, je mag... Oh, nee. Springhaan. Maar ik ga jou dus meer helpen met de post. Zeker wel. Dat dacht ik. Eigen werk. Ja. Oh, het ziet eruit, kind. Lekker, hè? Lady. Dag. Max. Kom maar, cookie tijd.
Hoe zei ik dat vanochtend? Koekiewaard. Koekiewaard, kom maar. Koekiewaard. Oh, er komen nog 2 hondjes aan. Joepie. Koekiewaard. Nee, laat maar. Laat maar. Oh. Laat maar. Sorry, maar uw hond komt nou toch ook op. Sorry, excusez-moi. Ja, jammer, maar ik heb ook op dit moment onze honden erop en jou erop. Dus ja. Ik ben ook jouw hond even, sorry, op aan het filmen hoor. Sorry, excuus. Oh, oké. Thank you. Ik ben ook aan het vloggen. I know. YouTube. Is my name Karen van de Rev. Nice to meet you, Karen. That's perfect. Hi, Helen. Hi, Roderick. Nice to meet you. Yeah, no problem. Okay. You're on everything, aren't you? You're everywhere. You're trouble, aren't you? Come on. That one's gone now. This one. Ah. Dat is wel mooi, hè? Spelen! This is very nice. I love it. Yes. Good run. Gaan ze er rollen? Lofrie er ook achteraan. Lady er achteraan. Joepie! Allemaal achteraan. Oh, heerlijk. Oh, heerlijk. Yes. Cookie, always confused. Oh, oké. Okay. Hey. Ja, we gaan allemaal het water in. En Max, die moest toch vriendjes maken? Nou, dat doet hij dat bedoel ik. Oh, wat ben je lief, Max. Oh, die is nat. Very nat. Ja. Zachtjes, Max. Is vrouwtje zeker, of niet? Is vrouwtje, denk ik, Ro. Nee. Niet? Is mannetje? Oh ja, is een mannetje. Dat is wel een vrouwtje, of niet? Nee, oh, ook een mannetje. Ja. Hi! Hi schat, dan ben jij mooi. Ja. Oh, heerlijk. Max! Ben ik weer? Ja, hey, hallo, waar blijven jullie? Ik wil spelen. Ja, hallo. Kom dan. Gaat water in hoor. Doei. Het staat op beeld, hè?
Echt wel. Waterratje. Ik ben dus nu ook even bezig voor een dierenvlog eigenlijk. Gelijk maar even. Welkom bij deze gloednieuwe dierenvlog in park. Ja. Alleen nu heel weinig hondjes te zien, maar dat komt zo meteen wel weer. Die zien jullie hierna. Gezellig. Ik weet niet wat jullie daar hebben te beleven, maar heel veel waarschijnlijk daar in de bosjes ergens. Vanessa, dan kan je beter liggen, ja. Hè? Is het een ander? We hebben het niet zien, dat dierde. Oh,
Lig lekker zo. Want? Dat is een beetje nat. Nou ja, en? Want? Ja. Oh, Roderick en die gaat mijn kaartjes uitdelen. Kijk, dat is mooi. Heb ik ook thuis? Ja, ik ook. Heb ik ook? Ja, maar dat maakt niet uit, maar dat is vaak zo hoor. Geef niet. We zijn ineens uitgespeeld. Oh nee hoor, en dat komt toch wel weer straks dus. Camera shy. Hey. Takkies. Sleuk. Kijk, dat is mooi. Als ik maar niet in de kuil val, hè? Kijk maar handig. Kan je ook even gaan? Nee, ik heb er geen zin in, zeg maar vrouwtje. Of toch wel? Hè? Huh?
stikt helemaal van uit het water zelfs. En dat is heel ongebruikelijk voor... Hij is 3 weken bij een Golden Retriever geweest. Sindsdien in de leer. Is die watervaster, zeg maar. Oké. Dan dat hij helaas was. Wat is Max zo lekker rustig, hè, vent? Ja, kerel, je bent rustig. Vind ik fijn. Hè? Huh? Mm-hmm. Ja, ga daar lekker plassen, hè, vent? Ja, moet kunnen. Overheen. Ja, tuurlijk. Kees, even Karel kappen, hé. Geen stenen. Hé, los. Toch ook maar eroverheen, hè Max? Waarschijnlijk, ja. Ja hoor, als je hem snel gewoon zo houdt en hun een beetje in de gaten houdt, dan kan ik een koekje geven. Ja hoor, ga zitten. En ze zijn rustig. Oh ja. Er wordt even een andere boodschap gedaan. Ja, dat wordt zo meteen opgeruimd. Karel, ik wou net zeggen, waag het niet. Jij hebt koekje gehad, Esbeth. Oh, ik heb hem niet eens zien smakken, maar dan was het natuurlijk hapslik weg. Ja, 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 ja. Kees, nee. Zullen wij zo gaan lopen, Willem? Ja. Ja, we gaan lopen. Karel, ga mee! Nee. Zo! Ik ben niet gauw meer. Je doet het heel goed, jongen. Hè? Okay. Succes verder! Oké, okay, dank je. Dank Max! Max, ga je mee ook? Of blijf je nou daar? Blijf het wel, hè? Kom maar, gozer. Nou, hij doet het in ieder geval beter dan die andere husky die vlakbij jou geloof ik. Blanca! Ja. Ja. Ik weet niet hoe die heet of zo. Blanca. Max, kap! Dan denk ik wel eens van, deze hebben zoveel beweging nodig. Ja. Ga maar. Ga maar naar vrouwtje toe. Nou, daar waren we weer. Lekker bijna een uur in Marlotte geweest. Ja, heerlijk. De kinderen hebben zich lekker vermaakt. En ik krijg wel eens de vraag wat ik mijn meiden te eten geef. Want... ze groeien, die kleine dan, die groeit als kool. Krijg ik nou net hier achter mij. Het antwoord. Zuurkool, boerenkool. Nee, ik geef gewoon al die brokken. Ja. Maar, toen zei hier al iemand anders. Ik vroeg dus, van, misschien geef je te brede brokken. Moet je smallere brokken geven. Ja, en dan moet ik hem zeker doen en door de midden doen zeker. En ja, die brokken, ja. Ja. Dan wordt het niet zo breed. De smallere brokken geven, dat is iets wat smaller blijven dan. Zou zo makkelijk. Meester Roderick, wilt u even niet zo bij de hand doen? Nee dan. Ik heb hier één hand, de rechterhand. Ja. Sommige mensen hebben 2 linkerhanden, waar de duim rechts zit, hebben hand. Ja. En een goede tip, als je aan het timmeren bent en je wilt niet op je duim slaan, hou die hamer met 2 handen vast. Ja, precies. Ja. En dan? En dan sla je niet op je duim. En mocht je een gokje willen wagen, ik zou het niet doen, maar zijn mensen doen het. Ga naar het casino, naar de roulettetafel. Ja? Ja? En zet in op rood en zwart. Oké. Okay. Maar mijn leerlingen in mijn klas, 7a, ja, die vroegen of wij ook een stel waren. Want meester Roderick die kwam wel heel vaak in mijn vlog. Zijn toch een stelletje ongeregeld? Wat jij wil. Ja, maar de kinderen die vroegen meer of wij ook een relatie hadden. We hebben een hondenuitlaatrelatie, we hebben een collegiale relatie. We kennen elkaar al van een andere positie. Puppete. In het puppete. Puppete. In de puppete in de wik. Ja, in de wik. We zitten ook heel vaak samen te vergaderen met de AR. AR-vergadering, ja. AR-vergadering. En heb je nou een muizentuintje?
de GWT. Ja. Ja, dat is goed. Dat is goed met je. Het zogenaamde playbacker. Gekke bekken trekken op het toilet. Toch? Mm-hmm. Ja, inderdaad, ja. Ja, maar soms komen er ook nog die, die buitenlandse... Prins Bernhard, die komt er ook naar langs, ja. En die gaat daar die pandas, krijgen die waren nog veel, die gaat op die bank zitten maken. Ja. Dat is, dus, er waren nog veel pandas, en dat ging, dat is heel goed. Morgen moeten wij weer naar de mediamarkt en ik moet sowieso ook nog even een mail de deur uitsturen. Wil je me erbij helpen? Natuurlijk help ik je daarbij met die mediamarkt. Dat is mooi. De mediamarkt mail. Ja, maar ik ga nou stoppen, want ik krijg al mijn arm op deze manier. Okay, dan moet je andere arm heen, dan moet je niet te lang. Nee, maar dat gaat niet, want ik heb honden aan deze lijn. Ja.